Welkom in Marta's Atelier. In deze video wil ik het hebben over het voorbereiden van dit blad aquarelpapier met Pastel Ground van Golden. Als ik ga kijken naar de beschrijving, dan is het transparant, het is mat, zit tussen dun en dikke structuur in. Het is 100% acryl en je kan het gebruiken voor pastel, houtskool en grafiet. En je kan het ook gebruiken als grond om op te schilderen. Je moet het verdunnen met water, wat je bij Liquitex niet moest doen. En dan moet je het volledig laten drogen. Dus je kan dan je borstels uitspoelen met water en zeep. Maar het bevat een chemical known to the state of California to cause cancer. Dus het is niet zo gezond. To ensure safety, dus je mag het niet inslikken, je mag niet te veel contact hebben met de huid enzovoort. Dus, het is niet echt gezond, maar aangezien we dit niet gaan eten, zal het ons niet al te veel problemen geven. Ik heb hier een potje klaargezet, dus ik ga wat uitnemen. Dus probeer er niet te veel met je handen aan te zetten. Ik zal daar nu water bij voegen. En ik maak daar een soort papje van. Dit is gewoon, het ruikt echt niet lekker. Voor mensen die heel gevoelig zijn voor die dingen, zou ik het niet gebruiken. Ik ga nog een klein beetje water bijvoegen. Nu, ik heb het reeds verschillende malen gebruikt en ik heb er geen nadeel van ondervonden. Oké. Dus ik maak mijn borstel wat vochtig. En dan breng ik dit gewoon op het blad papier. Ik heb wat plakband rondgekleefd om een boordje te verkrijgen, wat ik pas zal afnemen na het opbrengen van mijn pasteltekening.
is altijd een beetje gissen hoeveel je nu moet klaarmaken. Nu, je hoeft daar ook geen laag van 1 centimeter op te brengen. En ik zie inderdaad de stukjes zand of ik weet niet, steen, puinsteen. Ik zie dit liggen nu op dit blad papier. Dus dit zal dan de mogelijkheid geven om daar met pastel op te werken. Dus ik kijk eventjes of er overal wat op zit. Dus ik kijk eventjes tegen het licht in. En hier zit er geen. Dus zeker aan de boordjes kan je dit soms te weinig opbrengen. Oké. Dus ik laat dit nu drogen. En dan ga ik eens zien of er genoeg op zit om met pastel te kunnen werken. Moest het niet zo zijn, dan kan ik nog een tweede laag opbrengen. En dan zou ik ze in een andere richting opbrengen. Maar als het goed is op die manier, dan gebruik ik het papier met 1 laag van die Pastel Ground van Golden. Ik begin met het opbrengen van het blauw van de lucht en ik gebruik hiervoor verschillende soorten blauw, dus niet enkel 1 soort blauw. Ik denk dat ik er wel een stuk of 6 verschillende soorten kleuren blauw heb gebruikt. En daarna breng ik een eerste laag groen aan, wat dan zal dienen voor de grassen achteraf. Maar ik wil weg van het wit van het blad en daarmee breng ik een eerste laag kleur aan. Ook probeer ik reeds een klein beetje variatie van groen in te brengen. En dan begin ik met het intekenen van de wolken. Ik gebruik geen wit, maar een heel licht blauw. Ik poog ook niet om de juiste vorm van de foto weer te geven. Want ja, wolken veranderen immers ook altijd van vorm. Als je goed de lucht observeert en de wolken, dan zie je inderdaad dat wolken steeds van vorm veranderen. Ik gebruik dit hier als referentie van hoe een wolk er nu juist uitziet. Maar poog niet om de exacte vorm weer te geven. En dan begin ik aan de wolken die ik zie, pal boven de horizon. En ook hier geef ik een impressie weer van wat ik zie. En probeer niet de exacte vormen te gaan intekenen.
Hier heb ik ook wat schaduw bij aangebracht aan de wolken boven de horizon. En nu doezel ik de wolken, omdat ik ze heel impressief wil hebben en de zachtheid van de wolken wil weergeven in deze tekening. Je hoeft dus niet te doezelen, het is een keuze. Maar aangezien ik de zachtheid wil weergeven, heb ik hier toch de meeste wolken gaan doezelen. Ik gebruik hiervoor een applicatortje wat je ook gebruikt bij panpastel. Is wel heel nuttig. Is duur, maar ik vind het wel heel nuttig. Het werkt enigszins beter dan een gewone doezelaar. Ja, die indruk heb ik toch wel. En hier breng ik wat meer variatie aan. Hier probeer ik ook opnieuw het licht weer te geven wat ik zie in de foto. Dus de bovenkant van de wolk zit het meest in het licht en dan heb je de onderkant, wat natuurlijk minder belicht wordt door de zon. En dat probeer ik weer te geven. Ik heb dit niet gefixeerd, maar wat ik wel heb gedaan, dat is met water, dus over het pastel heen gegaan. Gewoon op die manier. En laten drogen. Het geeft een soort fixatie, zoals je ziet. Er komt dus geen pastel meer van het blad af. En het geeft een zeer matte indruk. Het is alsof het geschilderd is met gouache of plakkaatverf, zoals wij vroeger zeiden. Maar het geeft echt wel een zeer goede basis om daar nu opnieuw met pastel overheen te werken. Wanneer alles opnieuw droog is, dan begin ik opnieuw met blauw in te brengen in de lucht. Dus ik werk laag op laag. En hoe meer lagen je inbrengt in je tekening, hoe interessanter het wordt. En ik moet zeggen, de pastel ground van Golden werkt echt wel zeer goed. Je kan met een gerust hart heel wat lagen over elkaar heen brengen. Dat is geen probleem.
Hier breng ik wat meer punch in het schilderij in, door fel blauw te gaan gebruiken. Dan ga ik daar met een ander blauw overheen, dus je kan pastel gerust gaan mengen op je bladpapier. En dan begin ik opnieuw aan het groen. En hier breng ik een rood over het groen heen. Dus rood wat een complementaire kleur is van groen. Dus het neemt iets van de chroma van het groen weg. En dan begin ik de boom wat meer uit te werken. Als laatste dus, ja. Omdat die boom uiteindelijk alles overlapt wat ik tot nu toe heb ingetekend. Ook hier gebruik ik verschillende kleuren over elkaar heen, om het inderdaad interessant te maken voor het oog. En dan de takken. Dus om de takken in te tekenen kan je gewoon met die krijtje over het blad rollen. En zo hele fijne takjes bekomen. Eens de takjes zijn ingeschilderd of getekend, dan kan je daar de blaadjes overheen brengen. Door gewoon telkens het blad met je krijtje aan te steppen. En dit was het dan, wolken in pastel op een ondergrond voorbereid met Pastel Ground van Golden. Hopelijk zie ik jullie opnieuw in een volgende video. Dag!